En daar kunnen ze net mee akkoord gaan. Wel stemde de meerderheid in met het sociale plan dat na weken van acties en onderhandelingsbereikt is. De werknemers krijgen 6 maanden alleen mee bij ontslag. De vakbonden vinden het maar een vreemde actie van de directie. Dit is een principeakkoord. Je hier eigenlijk de handtekening van de directie ondersteunen had, nog net. Ja, wat u betreft wel. Het is heel merkwaardig dat er allerlei voorwaarden aan gesteld worden. Heel apart. Voorwaarden dat we afzorgen van verweer, dat mensen geen verweer vieren in ontslag. Voorwaarden dat we net naar de rechter gaan maaien. Heel apart. In Nederland kan dat net. Els had het recht om ontslag bij de rechter om te vechten. De directie zei dat hij alle vertrouwen erin had dat hij gelijk krijgen zal. Dus waarom zal hij dan aan de andere kant vregen van het mooi net? Ik vind het verschrikkelijk. Ik denk dat wij te maken hebben met een totaal incompetente directeur. Weet je, geen vertrouwen op haar kennen. En daar bleef je bij? Daar bleef ik bij, Ja. zeker. En hoe gaat het dan verder? Ik had geen flauw idee. Ik maak hier eerst weer eens een nachtje hoe sliepen. Ik had ze de meesten gezegd, de keutel had geen aan. Het is ja of het is nee. En daartussenin zit niks. Uiteindelijk dat dit sociaal plan dan net helemaal is wat je moet. Ja. Het hier beter kind. Daarom is het ook een onderhandelingsresultaat zoals we dat nemen. Maar gegeven alles is het beter om er ja te zeggen dan nee. Acties in de toekomst binnen dus nog net uit te sluiten. Als er geen handtekening komt, dan komen we weer bij een kwam en gaan we praten wat we dan doen. En dan is er dan wel kans op acties dus. Dat kan, ja. Van de week liep of nou, het is clear bij Prins Dokkum en de staking. Ja, het prietje dat daar net voordat het jong is.